Hartelijk welkom allemaal bij weer een video over lasergraveren. Over de Ortho Laser Master 15 watt. Ortho Laser Master 2 Pro 15 watt, moet ik het goed zeggen natuurlijk. Vandaag gaan we een mooie box maken en ik hoop dat het lukt. Mijn 15 watt laser is met hout altijd een beetje lastig. Ik kan niet al te dik, 3 mm is maximum. Ik ben op amede.com een boxje tegengekomen met open zijkanten en open bovenkant. Al beter gezegd, zeg maar uitgelezerde delen. En ik vond hem wel mooi en ik dacht van, weet je, die wil ik eigenlijk wel gaan maken. Daarbij liep ik ook tegen wat problemen aan. Want volgens mij zit er ook een beetje een probleem in het design. En dan de foto die getoond wordt, die toont eigenlijk niet precies datgene wat het zou moeten tonen. Dat moet ik er ook bij zeggen. Maar desalniettemin. Denk ik daar een weg omheen gevonden te hebben en ik ben op dit moment al bezig om die box te laseren. Ik ga in de video het proces laten zien van het downloaden van amede.com, het proces laten zien van het bewerken in Lightburn om te zorgen dat je zo min mogelijk materiaalverlies hebt als je zoiets gaat maken. Natuurlijk, een heel klein beetje in het laseren, maar dat is maar een heel klein beetje, en het in elkaar zetten van de box. Nog één ding vooraf. Ik wil iedereen enorm hartelijk bedanken voor het feit dat ik inmiddels zover ben dat ik 300 leden heb, 300 volgers heb op mijn kanaal. Ik persoonlijk maak dus absoluut geen reclame voor mijn kanaal, heb ik absoluut geen interesse in. Ik verveel me eigenlijk altijd mateloos bij die YouTube video's en dat zijn ze eigenlijk allemaal, waarin dan geroepen wordt van klik op de bel, abonneer en dan hebt u vervroegde toegang tot de video's en dat soort dingen meer. Wat een bullshit. Ik ben 62 en ik heb zoiets van, joh, dat is allemaal flauwekul. Ik maak mijn video's straight forward en ik maak geen reclame. En desalniettemin heb ik dan dus 300 volgers en daar ben ik trots op. Vooral omdat ik geen reclame op maak. Zou ik reclame maken, zou ik waarschijnlijk meer volgers hebben. Was ik in Amerika geweest, had ik er misschien al wel 10.000 gehad. Weet ik niet, want ik zeg niet dat mijn video's goed zijn. Maar ik denk, en dat hoor ik van veel mensen en ik hoop dat dat ook zo is. Ik denk gewoon redelijk eenvoudig uit te leggen. En duidelijk uit te leggen. Ik hoop dat dat zo is. En ik hoop dat u daarvan geniet. We gaan dus vandaag die box maken van hout. Het ruikt hier al stevig naar hout, dus ik moet hier een beetje weg uit die ruimte, want het stinkt een beetje. Geeft niks. Afzuiging loopt. Ik heb de bril niet op, maar dat komt omdat ik niet naar de laser kijk. Maar dat ga ik zo meteen wel doen. Ik hoop alvast dat je deze video leuk gaat vinden. Zo, om de box te gaan maken die we willen maken, gaan we naar www.amede.com. We zien hier bovenin, zeg maar, de website staan. Bij amede.com kunnen we natuurlijk gaan zoeken tussen de laser en CNC files, maar we kunnen ook hier bovenin het zoekvenster gebruiken. En in dit geval heet de box een carved plywood box. En die ga ik zoeken. En dan zien we dat hier de box verschijnt die we willen hebben. Klikken we aan. En dan ga ik uiteindelijk dit bestand downloaden. Wel even een klein dingetje. De box zoals die hier staat, zo komt die niet in het laserbare bestand. Dus hier is absoluut nog het een en ander aan gedaan. Ik heb er ook iets aan gedaan, maar wel iets anders dan wat we zien. Maar we krijgen wel de box ongeveer te zien zoals die hier is. Alleen met name het sluitmechanisme, de deksel erbovenop, dat gaat anders zijn. Want zo wordt hij niet geleverd. Wat we gaan doen, we gaan naar benedenin. Hier staat ik ben geen robot, dat klik je aan. Vervolgens gaat hij een download link voor je aanmaken. Dat is hij nu aan het doen. En als die klaar is, dan kunnen we beginnen met downloaden. Dat ga ik ook doen. Zo, download. Ik krijg altijd reclame te zien. Kun je met kruisje wegklikken of met close. En dan gaat, nou, dat is wel grappig. Hij gaat opnieuw een download link maken. Dat was natuurlijk weer niet de bedoeling van het verhaal. Maar goed, maakt op zich niet zoveel uit. We klikken op download. En we kunnen vervolgens opslaan kiezen of openen of wat dan ook. Nou, ik kies even voor openen. Dit is een zip bestand
Eigenlijk een J7 zipbestand, maar dit kan je ook openen met bijvoorbeeld de WinRAR. En ik gebruik daar dus WinRAR voor. En wat wij nodig hebben is het DXF-bestand wat je ziet. En wat ik meestal doe is gewoon dat DXF-bestand eruit slepen. En dat sleep ik naar mijn bureaublad toe. En dat heb ik dan in dit geval ook gedaan. En nou, dan kunnen we, als we dat gedaan hebben, kunnen we naar Lightburn. Ik ga dit sluiten. Dan ga ik naar Lightburn toe. Je ziet, ik heb Lightburn openstaan, maar wat ik ga doen, ik ga nog een tweede versie van Lightburn openen. Op dit moment is het er maar één, maar ik ga een tweede openen. Dat ga ik eventjes doen. Oké, een tweede Lightburn geopend. Je zult je vraagt je natuurlijk af, hoe doe je dat dan? Nou, eigenlijk gewoon op dezelfde manier zet je de eerste open. Gewoon door de snelkoppeling te klikken. En als je nu op het icoontje van Lightburn onderin gaat staan, dan zie je dus dat er dus twee versies, nou dat kun je nu niet zien natuurlijk, maar nu weer wel, dat er twee versies van Lightburn open zijn. En waarom kies ik er nou twee? Dat ga ik je laten zien. Ik ga naar de eerste van de twee en ik ga naar importeren. Ik heb nog niks gedaan van de grootte van mijn materiaal, maar ik ga importeren. En ik importeer dus dat bestand. Hier staat die Carved Plywood Box DXF. Nou, dat ga ik doen. En voilà, ik heb hier mijn box. Ik ga even een stukje uitzoomen. Zo. We moeten ons even bewust zijn van het feit dat dit is op dit moment één bestand. Dus als ik het aanklik, is dit alles in één keer. Dus ik moet het gaan ungroupen. En dat doe ik met dat poppetje hierboven. Ik ga hem ungroupen. Heel belangrijk om dat te doen. Want er staat hier tekst onderin en die wil ik weg hebben. Dus ik ga met mijn, ik zorg dat mijn selectietool geselecteerd is. Dat is het pijltje linksboven. Ik ga van rechtsonder naar linksboven, muisknop ingedrukt houden en dat stuk selecteren waar die tekst staat. En ik druk op delete en daarmee is die tekst weg. Ja. Nu krijgen we het aparte fenomeen dat ze hier twee lagen aangemaakt hebben. Laag 27 en de laag 00. Nou, dat is eigenlijk flauwekul. Kan allemaal op één laag, want dat gaat allemaal gesneden worden. Wat ga ik doen? Dit zijn namelijk deze 12 hoekjes hier. Die 12 hoekjes, ik ga weer rechts onderin staan. Ik selecteer ze allemaal en ik laat het los. En ik zet ook die op de zwarte laag. Zo, klaar. Alles op de zwarte laag. Maar alles is op dit moment los, want het is geungroept. En dat is gevaarlijk, dus ik ga groepen weer. En dat doe ik eerst. En dat doe ik steeds van rechtsonder naar linksboven, want dan pak ik het hele object. Dus eerst de bodem. Dit is de bodemplaat. En die doe ik groeperen. Dus dat is één item. Datzelfde doe ik met de topplaat. En die groepeer ik. En dat ga ik ook met kijk, deze hier, dit is een uitsnijvorm, dat is niet zo belangrijk. En dat geldt voor deze ook, hè. Die zijn er 6 keer in, zeg maar. En deze ook, dat is niet zo interessant. Maar wel, deze 6, die 6 blokken, dat zijn eigenlijk die zijkantjes, zeg maar. Dat moet ik wel even goed doen. Van rechtsonder naar linksboven. En allemaal 1 voor 1. Echt 1 voor 1 groeperen, dat is belangrijk. Want we willen het niet als één bestand hebben. Ik wil het straks kunnen groeperen op het werkveld, zeg maar. Ik wil op het werkveld zoveel mogelijk materiaal besparen. En dat doe je eigenlijk door alles op de goede manier te positioneren. En daarvoor moet je eigenlijk de vormen allemaal apart te razen hebben, zeg maar. Deze. Nou, nog 2. Oh, pas op. Want dat wat ik daar selecteerde was alleen maar de buitenlijn van die vorm. Dus niet datgene wat hij weg gaat snijden in het midden. En de laatste. Kijk, en nou zie je dat dat alleen die buitenkant was. Dat doe ik even ongedaan maken, zodat het weer op de goede plek staat. Want ik had dat gewoon niet goed aangeklikt. Linksonder, muisknop erin gedrukt houden. En dat groeperen we dan weer. Oké. Ik zie dus al een probleem en dat probleem dat zullen we zometeen ook moeten aanpakken. Dat gaan we eigenlijk gelijk maar even doen. Kijk, die bodem en die top, dit is de top zeg maar, de deksel, die zijn even groot. En die gaten zitten op dezelfde plek. Die gaten in de onderste box zijn dat de gaten waarin deze panelen komen te zitten. Je ziet hier ook die uitsparing aan de rechterkant, zie je dat? Dat prima, maar aan de bovenkant is dat paneel is vlak. Dat betekent dat de bovenkant van deze box zonder de deksel erop vlak is. Met de deksel komen dus die rechthoekige dingetjes hier in te zitten. En dan hebben we ook die uitsparingjes. En dus komt er onderaan de deksel komt er een klein soort van randje te zitten, zeg maar. Echter, die zijn ook vlak.
Dat betekent dat je twee vlakke delen hebt die op elkaar komen te staan. En dat is natuurlijk om te beginnen al niet handig. Eerst even nog even over deze 12 hoekjes. Nou, die 12 hoekjes die passen precies in deze hoeken. He, dus zowel bij boven als onder. En dienen dus ter versteviging van datgene wat je gaat maken. Ja? Nogmaals, die deksel, deze maat van deze gaten en deze maat van deze gaten is identiek. En op die manier krijg je natuurlijk nooit een deksel die goed op je box komt te zetten. Nou, daar heb ik iets op bedacht. Ik heb namelijk gemeten, want dit is de bovenkant van die zijpanelen. Die zijn een centimeter dik hier voordat die gaat snijden. Ik zou dus, zeg maar, sleufjes kunnen maken van een centimeter, waarvan een halve centimeter op dit gedeelte komt te zitten en een halve centimeter in de lucht, zodat je een soort van geleiderrail krijgt voor die deksel. En wat ik bedoel is dit, ik ga rechthoekjes maken. Ik heb gemeten dat deze maat, als ik 8 centimeter gebruik, dan werkt dat prima. Dus ik ga rechthoekje maken van 8 centimeter. Even kijken, hoogte van 80 dus. Een breedte van 10. Als een centimeter. En dan kan ik hem dus lijmen op die onderste rand. Dus op deze rand hier, zo waar nu mijn muis heen en weer gaat. Zodat hij een halve centimeter hierop gelijmd is en een halve centimeter erboven steekt. Zodat straks de deksel er goed op gaat passen. Hier hebben we er ook 6 van nodig, want het zijn 6 kanten. Dus we gaan dit kopiëren. Even kijken, moet ik het even goed selecteren weer. Ctrl-C, Ctrl-V. 1, 2... Nog eentje. Als ik nou slim ben, dan selecteer ik ze opnieuw. Doe ik opnieuw Ctrl-C en Ctrl-V, dan heb ik er namelijk in totaal 3 is 6. Voilà. Ook die op de snijlaag. En op die manier heb ik hier alles wat ik wil gaan laseren en wat ik wil gaan aanbrengen op mijn laserbed zometeen. Goed, je zult je afvragen, waarom heb je dan nu 2 versies van Lightburn openstaan. Nou, dat zal ik je laten zien. Ik ga de blanco versie van Lightburn pakken. En ik ga daar een rechthoek tekenen. En dat is de grootte van mijn materiaal. En de grootte van mijn materiaal, ik heb wat verschillende groottes gebruikt, maar is in principe 25 bij 30. Ik zet ze op een toollaag. Dat wil zeggen dat ze niet gelezen worden, maar meer als een guideline dienen. En ik ga ze dus maken een breedte van 300, want zo zijn ze breed. En de hoogte is, en dan moet ik hem even van het slotje afhalen, 250. Zo, voilà. En ik zet hem even midden op het bed neer, 200 bij 215. Zo. En dit is dus mijn werkveld. En dan moet ik dus gaan zorgen dat de delen die ik hier heb staan, ja, dat die op zo min mogelijk platen terechtkomen. Dus ik pak het eerste gedeelte, dat is die bodem. Die kopieer ik. Die plant ik in die plaat die ik daar zojuist heb gemaakt. Ja? Dan ga ik terug naar de oude afbeelding en ik delete die bodem, want die bodem staat al in de rechterkant. Dat ga ik aanvullen, want ik ga daar natuurlijk nog wat meer in doen. Ik ga daar om te beginnen, deze hier, die zijn allemaal hetzelfde, want dat kun je controleren, dat die identiek is aan die, en aan die, en aan die, en aan die, en aan die. Dus ik kopieer er 1. En die ga ik dan plaatsen hier in mijn werkveld. Wel, zodat ik zoveel mogelijk op dat bed kwijt kan en dus zo min mogelijk materiaal verknal. Ja? Laat me even naar mijn originele gaan. Dus ik ga even deze versie van Lightburn sluiten. Dat is namelijk niet belangrijk. Maar ik ga even mijn, wat ik inmiddels natuurlijk al gemaakt heb. Ik heb het namelijk op 3 platen weten te doen. De platen zijn ook iets verschillend in vorm. Ja? Maar hier is bijvoorbeeld de eerste plaat. Ik heb hem op 2 kleuren geprint. 2 kleuren, blauw en zwart. Waarom heb ik dat gedaan? Omdat ik bij de zwarte een van mijn video's, ik zal proberen hem te linken hier, gaat over kerfcorrectie.
En dat heeft te maken met dat je het gaatje net een fractie groter maakt dan dat, omdat anders zou je zeg maar de breedte van de laserstraal niet in acht nemen. Nou, hier zit een erfcorrectie of een kerfcorrectie op van 0,078, zeg maar. Die gaatjes die daar in die bodem zitten, die zijn net een fractie groter als dat ze in werkelijkheid zijn. Maar dan moet je natuurlijk slim zijn, dan moet je datgene wat erin gaat passen, dus dit soort dingen, nou dit zijn niet degenen die hierin komen hoor, deze komen in de bovenplaat, maar in de andere, bij die andere plaat gebeurt natuurlijk hetzelfde. Dan moet je natuurlijk niet ook hier die kerf gaan aanpassen, want dan doe je allebei aanpassen, allebei naar buiten toe en dan heb je eigenlijk nog niks bereikt. Dus wat doe ik bij die blauwe, heb ik die kerfcorrectie, die heb ik uitstaan, dat is die compensatie van die snijsnede. Ja. Verder zet ik hier de settings in die jij gebruikt bij het snijden van hout. Bij mij is dat 300 mm per minuut, 85% en 5 maal eroverheen. Dit is dan de eerste houtplaat die bij mij gelezerd wordt. Nou, het is eigenlijk de tweede. Ik ben met nummertje 2 begonnen omdat dat de moeilijkste is. En dat zal ik je ook gelijk laten zien. Ik zal nummertje 2 openen. Deze namelijk heeft die ongelooflijk lastige plaat met al die dingen die uitgesneden moeten worden. Ja. Hier hetzelfde, de blauwe zijn degene zonder de kerf, deze is met de kerf en die kerf heeft eigenlijk vooral met die gaatjes te maken. Ik had dus ook, wat ik ook had kunnen doen, was alleen maar die gaatjes te selecteren, daarop kerf toe te passen en op de rest niet. Dat is net hoe je dat doet, zeg maar. En de laatste plaat, dat is de plaat voor doos nummer 3. En dat is dan deze waar in die zijkantjes, en hier wordt die kerf dus weer niet op gedaan, de kerf wel weer op die bodemplaat, maar omdat deze gaten, of deze uitsparingen hier aan de onderzijde, omdat die, zeg maar, in die gaten komen te zitten, moet je die niet, die kerfcorrectie uitvoeren, want dan zijn ze nog zo strak als ik weet niet wat. Dus, dat is wat we gaan doen. Die drie platen laser ik. Het DXF-bestand kun je daarna gewoon weggooien. Eventueel ook de zip-file kun je daarna weggooien. Je mag het ook bewaren, dat is aan jou. En als het dan klaar is, strakjes, dan gaan we kijken hoe we dat in elkaar zetten. We zijn begonnen met de moeilijkste plaat. Dat is namelijk de plaat waarbij zeg maar, die deksel, die bovendeksel gemaakt wordt. En die bevat heel veel kleine onderdeeltjes die straks eruit gedrukt zullen moeten worden. En die hopelijk helemaal doorgelezerd zullen zijn. Want dat is wel de sleutel. Hetzelfde geldt natuurlijk voor de zijkantjes, maar ik denk dat de deksel een hele goede leidraad is. Want hier zit verschrikkelijk veel detail in. Nou, dat zie je al. Zo gaan we al die 6 platen laseren, uitsnijden wat uitgesneden moet worden. En dan kijken of we het daarna op een mooie en leuke manier in elkaar kunnen zetten. In de volgende stap, als dat klaar is, moeten al die kleine onderdelen eruit worden gehaald. En dat is wat ik nu ga doen. En het is zo dat je over het algemeen kunt zien of het vrij goed gegaan is. Want als veel van die kleine onderdeeltjes simpelweg aan het bed zijn blijven zitten, dan is de laseropdracht goed uitgevoerd. Ik doe eerst even de rechthoekjes eruit halen. Ik heb een klein kruiskopschroevendraadje erbij gepakt. Hele simpele reden voor. Daarmee kun je over het algemeen heel goed de kleine onderdeeltjes verwijderen. En dat gaan we dan ook even doen. Degenen die er nog niet uit zijn, die gaan we eruit prikken. Natuurlijk een beetje oppassen dat je niks kapot maakt. Aan de bovenkant zitten wat brandsporen, maar straks kunnen we hem natuurlijk eventueel omgekeerd gebruiken. Het is net hoe je het wilt. Ik denk echter dat we die brandsporenkant gebruiken. Want die ziet er toch beter uit dan de andere kant, als ik eerlijk ben. Dat is wat ik zo even vaststel. Ja, het is even priegelwerk dit dus. Al die onderdeeltjes moeten eruit. Vooral de kleintjes zijn een beetje tricky. Het kan best zijn dat ik daar nog een kleiner onderdeeltje voor nodig heb om dat even goed te kunnen doen. Daar kijk ik nog even naar. Maar dat is wat ik nu aan het doen ben. En dat gaan we voor al die platen doen. En als we daar dan klaar mee zijn, kunnen we het in elkaar gaan zetten. Zo. Ook de tweede plaat is klaar. Het eerste wat ik overigens doe, zijn een aantal van de onderdelen die aan de binnenkant komen. En met name de deksel. Die doe ik met meubelolie in olie. En dat is het eerste wat ik aan het doen ben.
Dat doe ik eigenlijk vooral vanwege de kleur en niet vanwege het feit dat het olie is, maar gewoon omdat het mooier is. En die leg ik dan even te drogen op de bovenkant, op het deksel zeg maar. Want dat gaan we zo meteen in elkaar zetten. De onderkant kan nog niet, want daarvan zijn de 6 zijpanelen. Die liggen nu op de laser, dus daar wordt nu aan gewerkt. De onderplaat, en dat heb ik ook even bij de deksel aan de bovenzijde al gedaan. Daar ga ik die gaten van, want ik heb gemerkt dat ze toch nog wel redelijk strak komen te zitten in die gaten hier. Die ga ik even met een vijltje even een klein beetje uitveilen. En daarna ga ik beginnen met de top in elkaar te zetten. Zo, nu komt het moeilijkste. Ik heb die rand hier alvast klaargelegd en ik heb elk sleufje van houtlijm voorzien. En dan moet ik zien dat we dat op de een of andere manier netjes erop krijgen. Dat is best een hele lastige. Ik moet het wel op deze manier doen vanwege de sleufjes in die houten plaatjes. Ja, dit wordt toch heel moeilijk, dat zie ik nu al. Dus ik draai het om en ik ga het toch nog een keer op de andere manier proberen. Maar makkelijk gaat dat niet worden, dat weet ik nu al. Dan moet die daarin. Even kijken of we die dan goed kunnen plaatsen op dat moment. Dat gaat ook nog wel. Komt de volgende. Oké. De daaropvolgende. Andersom. Oké. Dan zien we hier dat hij alweer zo'n beetje loskomt. Okidoki. Volgende. Ja, dit zijn de priegelklusjes als je met dit soort dingen aan de gang gaat. Dit zou dan de laatste moeten zijn van de deksel. Nou, in elk geval kan ik het nu beter aanbrengen. Al valt er hier dus weer een uit natuurlijk. Oppassen dat die niet breken. Want dan krijg je het niet meer in elkaar. Maar het ziet er redelijk goed uit nu. Restjes houtverf een beetje verwijderen. Goed aandrukken op alle plekjes. Oké, de deksel dus, die is klaar. En nu moeten we eigenlijk even met een wattenstaafje hier die restjes met het lijm verwijderen. En dat ga ik eventjes doen. Ik moet even een wattenstaafje halen en dan ga ik dat verwijderen. Ben zo weer beter. Zo, ik ga nog geen olie of zo aan de binnenkant doen. Want we moeten nu die kleine onderdeeltjes erin gaan plakken. Ik moet wel een beetje oppassen, dat moet minimaal een halve centimeter naar beneden zijn vanwege dat geleidersysteem wat ik maak. Dus ik ga lijm erbij pakken.
En dan die kleine onderdeeltjes met lijm inwrijven. Oké. Lijmpotje dicht. Dan gaan we kijken dat we dat kunnen aanbrengen. Nou, dit is wel een halve centimeter naar beneden. En daar breng ik hem aan. So far so good. Ik kan hem beter laten zitten en niet proberen de lijm te verwijderen. Ook niet zo handig op dit moment. En we gaan naar de tweede. Steeds het lijmpootje weer dichtmaken. En de tweede erop. En zo ga ik ze allemaal plaatsen. Maar dat hoef ik niet allemaal op camera te laten zien. Dus de video gaat weer even uit. Het in elkaar zetten is een hele kluif, dat kan ik je vertellen. Want het past allemaal met de nauwe nood. En ik vraag mezelf af of ze allemaal gaan passen. Het is heel vreemd, want eigenlijk heb ik niks gedaan met de... buiten omtrekken. Maar goed, we gaan dat zometeen natuurlijk vaststellen. Ik ga het vijfde paneel erin doen. Ik moet verschrikkelijk oppassen daarmee. Echt, het is echt heel gevaarlijk dat je het in elkaar drukt. Want je kunt het niet op een andere manier, op een goede manier inzetten, zeg maar. Dat gaat gewoon niet. Oh, jongens. Ongelooflijk. Maar waar. En eindelijk heb ik die erin zitten. En dan moet die. Die zit ook. Nou, vijf heb ik erin. De zesde komt nu. Nou ja, en daarna gaat het weer het verhaal zijn van die kleine driehoekjes erin te maken op een bepaalde hoogte. Ik denk hier bovenin ergens. En dan gaan we kijken naar hoe het zit met het deksel. En of ik inderdaad die geleiders erin moet gaan maken. Dat ga ik dan zo meteen zien. Ik ga dit even weer verder off camera doen. Want het is priegelwerk. En je gaat zo weer verder komen kijken naar het resultaat. En waar ik al bang voor was. De deksel is precies zo groot als deze hier. Dus wat ga ik doen? Ik ga geleiderrailtjes hier aan de binnenkant maken. Zodat zeg maar mijn deksel er ook overheen past. Dat is wat ik nu ga doen. Daarvoor heb ik die rechthoekjes al gemaakt met de laser. Die ga ik voor de helft met lijm in smeren. Ik weet niet of ik dat kan laten zien. Zo. Even naar me toe draaien. Zo. Opschonen. En dan laten we de lijm drogen. Dat is de eerste. Tweede doen. Zo, duidelijk minder lijm. Ook naar me toe draaien. En van hetzelfde laken een pak. Lijmrestjes eraf halen. En dan rustig laten drogen. En naar de volgende. Dan zou straks de deksel er keurig op moeten passen.
In theorie natuurlijk, hè? Praktijk zal altijd moeten blijken. Maar ik denk dat dat wel lukt. Dat is de volgende. Ietsjes hoger. Ja, sorry. Nog drie. En dan ga ik je het eindresultaat laten zien. Het eindresultaat, lieve mensen. Het probleem blijft zitten bij het feit dat het hier 3 mm hout is en niet dikker. Ik kan dus niet dikker. Maar nu kan ook de deksel erop en eraf, zonder al te veel problemen. En we hebben een hele fraaie box gemaakt. Wel een uurtje of 8 bezig daarmee. Maar het resultaat mag er zijn. Ik hoop dat u het leuk vond. Tot de volgende keer. Daag.